aan de tafel. Paulus heeft even koffiepauze en ik zit met twee dames aan de winkel. Aan de winkel, aan de tafel. Gezellig. Uit de winkel. En van de SWS. Ja. Groenelaan. Het is december, dan schat ik in dat er een kerstmarkt gaat komen. Bijna. Bijna. Nee? Ja, aankomende donderdag. Ja, hè? En wat hebben we allemaal op het programma? 17 december. Wat hebben we allemaal op het programma? Nou, we hebben sowieso weer leuke oude ambachten. Heel veel lekkere hapjes, drankjes. Mm-hmm. Oké. Okay. Olaf. Olaf, die komt langs. Oh, wie is Olaf? Dat is Sneeuw uit de film Frozen. Kijk die. Ja, die leuke sneeuwpop is er. En er is muziek. Er is knutselen voor de kinderen. Er komt een koor. Een kinderkoor van de Sint-Willibrordenschool. Popkoor lopend over de Groene Laan. Ja. Het is en een kerstboom staat er. Ja, nou, we zijn gisteravond natuurlijk met z'n allen naar het feest gegaan. Hè, van de disco dance. Dus we liepen langs de kerstboom in het centrum. Toen dacht ik, oh, die burgemeester gaat lachen om onze kerstboom. Die is te klein, hè? Goed, maar dat is de kerstboom van Schiedam bij het stadhuis. Ja. En als elke wijk dan ook een eigen kerstboom heeft die net zo groot of groter is, dat kan ook niet. Nee, dus dat kan niet. Het is goed dat er onderscheid is. Precies. Maar we hebben dus een mooie kerstboom staan weer. Ja. En de burgemeester gaat komen weer zo rond 7:15. Die gaan hem aansteken. Gaan we. Nou, dat is dan zo rond 7:00. Ja. En dan hopen we 100 kinderen te hebben. Met een lichtje. Allemaal lopend naar de kerstboom, het Wilhelminaplein. Met de burgemeester. En 5 prachtige mooie engeltjes hebben we dit jaar weer. Hè? Ja, we hebben er nu 5. 5 engeltjes? Ja, okay. 5 mooie engeltjes, ja. Ja. Mooi. Ja, dus het wordt allemaal weer heel gezellig. En het begon al vroeg, om 4:00. En dan gaan we allemaal gezellig... 2:00 beginnen. 2:00? Of ja, het wij beginnen, ja, 4:00 uur begint de SOS met de uitzending. Ja, SOS Radio begint om 4:00, maar wij beginnen om 2:00 al. Marco komt lekker rondlopen en die gaat overal even verslag van doen. En wij blijven bij jullie tot 8:00, dus je moet het maar even rekken dat het wat later wordt. Dus gezellig. Heel mooi. En nog meer hele leuke, spannende dingen in de Groene Laan. Je hebt vast wel veel meer te vertellen. Nou, die kerstmarkt, dat hebben we wel even wat voeten in aarde, hè, op het ogenblik. Ja. Dus, ja. Maar daarnaast doen we natuurlijk samen ook heel veel in JNS, hè, de Stichting JNS projecten. In januari gaan we naar de Pionier voor een leuk project met JNS en SWS samen. Ja. En zo eigenlijk iedere maand hebben we wel wat. We zijn onderhand wel heel druk bezig, ja, in die gooien samen. Ja. We hebben natuurlijk net ook Sinterklaashuis achter de rug. Dat is ook weer een groot succes geweest. Ja, 3 weken lang activiteiten voor de kinderen vanuit de Gooise. Sinterklaas aangekomen en gewoon heel veel leuke dingen te doen. En nu is de kerst weer aan de beurt. Ja. En dat is op 1 het nieuwjaar en dan is het weer even rustig. Dan hebben we gewoon weer het normale ritme. Want hoe gaat het met jou? Jij bent bezig, hè, met jongeren en senioren te koppelen aan elkaar en die samen leuke dingen te doen. Ja, dat gaat hartstikke goed. En als ik dan ook kijk hoe leuk die senioren dat ook oppakken. Hè, dat respect is nu heel veel van de senioren naar de jongeren, maar ook van de kinderen. We hebben natuurlijk ook de creatieve kindermiddag, hè, van Lucky You. Die zit daar dan ook bij. Dat zijn kinderen vanaf 5 jaar. Maar als ik dan weer kijk hoe die met die senioren omgaan, ja, dat is zo leuk. Het is echt wederzijds respect. Ja. En dat is bij jou weer de winkel Lucky You. Ja, daar hebben ze de eigen ruimte ook mogen creëren, die jongens? Ja. De jongeren? Ja. We hebben nu, de jongeren hebben nu de afgelopen maanden best veel gedaan voor onze senioren in de wijk. Dus we hadden zoiets, nou weet je wat, laten we de jongeren nu even wat leuks gunnen. Ze mochten zelf wat verzinnen. En ze hebben het leuke project verzonnen om een voetbaltoernooi te gaan houden op 23 december. In het sportzaaltje in de Gooise. Okay. En daar gaan ze een voetbaltoernooi houden van 12:00 tot 5:00. Okay. Daarbij hebben ze de senioren uit de wijk weer uitgenodigd om te komen juichen. Hè, want die moeten de jongeren even toejuichen. Tuurlijk. Voor een lekker hapje en een drankje. Dus dat is ook weer een heel leuk project. Ja. Dus dat staat op 23 december. Ja. En een scheidsrechter ook een senior? Ja, we hebben een scheidsrechter een senior. En we hebben een jongere scheidsrechter. Ja. Dus ook die combi hebben we gemaakt. Ja. Ja. En je merkt wel dat die mixage, dat gaat heel goed. Dat klikt gewoon heel erg lekker samen. Gaat heel goed. Ja, dat gaat hartstikke goed. Ja. Ja. Buiten verwachtingen, echt. Ze zijn allemaal open naar elkaar, eerlijk, vertrouwen, respect. Het gaat echt fantastisch. Als je dan zo'n meisje van 5 jaar naar zo'n senior ziet lopen en dan zegt... Mevrouw, hoe gaat het met u vandaag? Nou ja, dan breek je hart, hè. Dat is echt zo leuk. Ja.
En nog andere projecten op stapel staan in jouw winkel? Nou, ik denk dat dit wel even genoeg is. Dan zijn we dadelijk in december zijn we klaar. En net wat Ineke net zegt, in januari gaan er wel weer nieuwe projecten staan er op stapel. Ja. Maar die moeten we nog even uitwerken. En dat zal dan echt veel gecombineerd worden met senioren, jongeren en kinderen. Ja. Komt de Queen for a Day er ook nog aan? Ja, die zit er ook aan te komen. Inderdaad, daar gaan we zo'n beetje februari weer mee starten. Hmm. Omdat de dames of de mensen weer mails kunnen sturen. Ja, dat zit nog in het vat. Okay. Daar komen we nog wel eens een keer voor terug, daar als mag. Kan, daar komen we ook wel weer langs. Maar voorlopig beginnen we maar donderdag met de kerstmarkt. Ja. 2:00. Van 2 tot 8. Ja, van 2 tot 8. Zoals radio is er het grootste gedeelte bij. Maar ik zou zeggen, dat is allemaal niks. Gewoon zelf naar die Groene Laan komen. En er zijn denk ik een kleine 60 verlichte kramen. Dus het wordt echt één grote gezelligheid weer. En het is van alles en nog wat te doen. Ja. Eten, drinken, leuke spulletjes kopen. De kinderen nog even gesminkt worden? Of, Nee. Deze keer doen we geen sminken. Nee. We hebben echt het knutselen. En het staat in het teken van de boom versieren. Ja. Dus van 2 tot 5 kunnen de kinderen bij mij aan de kraam komen. Om te knutselen hangen we direct in de boom. Ja, dat is waarschijnlijk. De plek wordt aangekleed. Ja, toen wil je in een plein staan, je dan vlakbij de boom. Dus het is. Als er geen kinderen komen, is de boom kaal. Ja, maar er komen ook kinderen. Kijken, hoor. Dus dat kan niet. Dus iedereen moet komen knutselen. Er zullen er wel weer een hoop zijn, hoor. Ja, dat zal best wel weer. Ja. Ik hoop dat het voor Marco hoop ik dat het heel lekker weer is. Niet te warm, maar droog in ieder geval. Dat het wel droog is. Ik moet zeggen, vorig jaar hebben we de kerstboom neergezet met stortregen. Dit jaar heeft Martin de kerstboom neergezet in een stralend zonnetje. Hij zegt, nou, dat is een goede voorbode. Dat kan niet anders. Laten we het hopen. Dus dat moet wel mooi weer worden. Dat stralend zonnetje hoeft dan ook niet als het maar gewoon lekker is en droog is. Maar droog is en niet altijd ijzig koud. Dan zijn we hartstikke tevreden. Nou, een beetje fris is goed voor de warme chocomel. En de dat is waar. Ook. We hebben leuke oude ambachten. Die staan op grote vuren. Met ketels staan ze de chocomel warm te maken. En die worden in die kleine kroesjes uitgedeeld. Dus dat wordt helemaal leuk. Het wordt hartstikke leuk. Ja, ik heb kinderen kunnen om 2:00 bij Mieke een kaart krijgen. En op die kaart kunnen ze dan gratis koffietjes halen. En gratis chocomel. En gratis knutselen. En gratis een lichtje halen. Bij de hoek van de Hagenstraat Groene Laan. Ja. En daar gaan we verzamelen. Dus ik roep eigenlijk alle kinderen van Schiedam op. Kom gewoon 7:15. Haga Groene Laan straat. Donderdag 17 december. Staat daar. Je pakt je lichtje aan. En gaat mee met de stoet naar het Wilhelminaplein. Om de lichtjes in de boom te ontsteken met de burgemeester. Kijk. En het kinderkoor. En onze 5 engeltjes. Ook nog. Maar die zweven erboven. Nee, lopen ze mee? Die lopen voor in de stoet. Die moeten wij volgen. Oké. Hey, fijn dat jullie het even wilden komen zeggen. Alsjeblieft. Gewoon alle Schiedammers naar de Groene Laan. Ik weet dat het daar gewoon hartstikke gezellig is. Dat is elk jaar zo. Een hele gezellige kerstmarkt met leuke dingen, leuke kraampjes. En een mooie boom. Hij is wat kleiner als die op de markt. Maar goed, dat is terecht. Maar hij wordt toch wel weer ontstoken door de burgemeester. Dames. Heel veel succes. Dank u wel. En tot gauw. Goed weekend verder. En bedankt. Hetzelfde. Okay. Dag.